Hoi, nu zijn we weer met een nieuwe Roeg-vlog. En we zijn nog steeds op de Veluwe, net als vorige week. En we hebben het ook nog steeds over het edelhert. We zijn met Gifred op pad. En met Jan. En, nu draai ik even helemaal rond, met Luc. Luc, jij bent ook al een Drent op de Veluwe. Ik ben al een Drent, heel lang een Drent op de Veluwe. Ja. Ja, vanaf 79. En jij hebt toch wel een prachtig beroep? Ja, ik heb zeker een mooi beroep en ik ben er ook heel blij mee. Ja, want jij bent natuurfilmer. Ja. En jij weet heel veel... Ik loop achteruit, dat is helemaal niet zo handig eigenlijk. maar jij weet heel veel van het edelhert. Ja, dat komt. Dat heeft mijn aandacht al vanaf dag 1 gehad. Ja. En daar verdiep je in en dan heb ik ze al jarenlang volg ik ze en dan leer je ze heel goed kennen. Ja. En je gaat ze ons ook laten zien? Ik hoop het wel. Ik hoop het ook. Ja. Het is mij een beetje beloofd. Jan. Ja. We zijn nu in de wildkansel, zoals dat heet. Ja, en je ziet twee verrekijkers en een camera. Maar geen edelhert. Nog niet. We wachten nog even. Heren, het is tijd voor het geluid van de week. Jan, is dat dan een burlend edelhert? Ja, dat hoor je niet, hè? Nee, dat is waar. Dat is een beetje jammer. Maar het is wel een heel typerend geluid. Geluid, ja. Luc, heb jij wel eens meegedaan aan de kampioenschappen burlen? Nee, ik heb nooit meegedaan, maar ik wil wel even een poging doen. Nou, doe eens. Jan, wil jij er ook nog aan? Zo, een burlend hert. Oh ja. Ja, dat is ook niks. Gifred? Nou, het klinkt eigenlijk, het is te vergelijken met een cameraman die een flinke lunch achterover heeft geslagen. Alleen, dat is bij mij alweer een tijdje geleden. Dus ik kan het niet nadoen. Gelukkig hebben we altijd nog de foto's. Ja, Luc, wij eindigen de vlog altijd met een quiz. En voordat wij naar de quiz van deze week gaan, gaan we nog even naar die van vorige week. Ja, Harry, de vraag was, wat is dit? Nou, wat is het? Dat zijn tanden van een wild varken. Men noemt dat ook wel houwers. Houwers? Houwers, ja. En die zitten vrij verder in de kaak. Je kunt die zien met die donkere lijn en die witte lijn. En dit gedeelte, dat is ongeveer 2/3, zit in de kaak. En dit stuk steekt er bovenuit. En dat is zijn wapen. Daar kan hij enorm goed mee vechten. Dat wist jij wel, hè? Ja, dat is bekend. Precies, was heel makkelijk. Ja. En je hebt nu een gewei. Ja, een edelhertengewei. Ja. Ja. En daar heb jij een mooie vraag bij. Ja, want hoe heet dit bovenste gedeelte van dit gewei? Is dat A? End. B? Tak. Of C? Kroon. Nou, weet jij het antwoord? Laat het dan hieronder achter in de reacties. En volgende week vertelt Luc wat het goede antwoord was. Tot dan! Doei! Doei!